groot moet die worden? 10.000 tekkers. 10.000, maar dat doe je net alleen nog in stiens, neem ik aan. Nee, dat doen we net alleen nog eens dingen. Dat slaagt het net. Wij hopen dat heel Friesland er om mij haakt. Wij hebben een doel, hè? Ja. En wat is het doel? Een recordpoging. Voor in het kader van culturele haardster 2018. Waar het nou de grootste tekken in de wereld? Nevens mij is de grootste tekker in de wereld nog in Finland. En hoe groot wie die? Nou, de omvang weet ik net, maar er zijn rond 8.000 tekkers. Dus wij willen 10.000. Dus 2.000 meer. 2.000 meer is het plan. Dus er moet nog heel wat haakt worden om 2018. Er moet omraakt haakt weer rond 2018. Had ik zo wat oudere delen al hier kleer had. Nou, dat vind ik weer geweldig. Ga ik al jet dat Oorendwarpen beginnen. Dus ik geloof wel dat we dat hebben. Maar ook in Friesland. Nou, zo Ik super hoop het. wijzen, hè? Ik hoop het, ja. Wij nemen het vroeger gewoon fjouwerkansjes. Maar tegenwoordig had het eigenlijk een Engelse naam, maar dat heet Granny Square. Hoeveel van die Granny Squares hebben we het aan? Nou, er zijn 280 blokjes in zijn teken. Dus 2.800.000 blokjes. Dan haal je op 10.000 tekens. 2,8 miljoen. Ja. Vind je het nog steeds leuk om te doen? Ik zie weer een beetje verslaafd tot heden. Elke keer kind erbij, van jong tot oud. Het zou mooi zijn dat alle vrouwelijke inwoners van Friesland meedienen. Want dan hebben we aardig volume. Ja. En man, denk? Man, maar ik mij dan, jazeker. Hebben we er een Fries woord ervaren eigenlijk? Granny Squares? Ja, Beppes blokje. Ja. Bugs, doe maar. Rustig. Af. Rustig. Ik ben van jongs af al heel erg bezig met beesten en af. En nou ja, dat voornamelijk ben ik dan bezig met guiden en met kiepen en zo. En nou hier ik dus laatst een paar skiepen. En toen kwam ik wat in aanmerking met de kudde, want daar kon ze mij rennen. Nou ja, zo ben ik er wat instroomd, zeg maar. Ja, wij hebben in de winter heel erg oefenen met de hoenden en de commando's en dat soort dingen. En ik heb nog stage rond op een oren skierpenboerderij. Daar heb ik het in en oren geleerd. En ik heb natuurlijk nog in deze zomer heb ik mij geholpen, de zomervakantie. Dus daar heb ik wel het in en oren geleerd. En heeft dat dan via een organisatie dingen of hoe werkt het dit? Nou, dit is Stichting Landschapsbeheer Terra. En ja, daar mocht ik me helpen. Nou, die helpt ook. Ja. En wat hoort het dan weer in, herderwezen? Nou, eigenlijk zou de skiepen goed verzorgen natuurlijk. En ze naar je stikken verplaatsen, zodat ze genoeg fretten hebben. Oh, af! Rox. Ik doe de opleiding diermanagement in Lauwert. Ik heb stage rond in Griekenland. Ik ben samen met een oorfamke gegaan. Het leek ons wel heel leuk om in dieren te gaan. En we zochten contact met ze en ze waren gelijk heel blij en mochten eigenlijk gelijk wel komen. Ik moest met tijgers en neushoorns werken en ja, giraffen, al je soorten vogels. Dus heel leerzaam. Nou, best wordt echt wel wat wend om een gekke beesten om te gaan. Ja. Zelfs als het gaat om skiën. Klopt, dat is toch ook nog een hele aparte skiën hast, die de meesten thuis waarschijnlijk niet eens kennen. Ja, dat klopt, ja. Dit ben je zo net. Ja. Ja, dit ben ze. Wat voor skiën ben dit? Dit ben rakkaskiepen. Hoe komt het om een rakka-skiep? Nou, ik vond er eentje via Marktplaats en ik vond hele mooie skiepen.
Dus toen hier ik er een kocht en toen vond ik ze zo leuk dat ik er, nou heb ik het zien. Dus Maar je kunt dus op Marktplaats kun je ook al struinen in een skiep. ja, dat kan wel, ja. Daar steek ik nog op. En nu zit er ook een wat grotere tussen. Ja, dat is Alexander. Alexander. Ja, dat is de ram. Hopelijk krijgen we in het voorjaar een heleboel lampjes. En is het wat vertrouwd met die grote hoorns? Ja, hij is wel heel rustig. Alleen nog op stal is hij wel heel erg gefrustreerd. Dus dan sloopt hij alles. Maar Jessa bij zijn wiefjes is hij heel rustig en ja, ik is er gewoon bij in steden eigenlijk.